Een grote kele vlakte. Dat is het beeld in het Cambuurstadion van de Moon. Maar daar komt vlug verandering in als er begonnen wordt met de onlis van het kunstgas. Allereerst komt er een wit zeil uit de onderlaag. De ondergrond van een kunstgasveld is heel belangrijk en daar begint het dan ook mooi. We hebben eerst gezorgd dat de onderbouw helemaal goed is. Dus die is gisteren gekeurd en die wordt dan getest of dat die voldoende hard is. Dus dat de indringing goed is en dat die toch waterdoorlatend is. En als dat het geval is, kan de onlis beginnen. In dikke, zwieren rollen verpakt ploft het kunstgas del. En dan rol je maar. Gaat goed? Ja, zeker. Ja, de eerste rol ligt. Dus dat is nog een geweldig feest. De kleur is goed. Nou, we moeten hem nu even positioneren. Het stadion is altijd even iets lastiger om te manoeuvreren, maar ja, het gaat nu gaan we volle bak. Wij gaan ervan uit dat als de weergoden ons goed gezind zijn, dat we zondagavond het veld gereed hebben, dat die verlegd is. Maar na de tijd moet er nog erg veel aan gebeuren en dat wil zeggen dat er nog veel zand, instrooizand, SBR en kurk in moet. Nou, dat zijn toch nog wel behoorlijke hoeveelheden en ik verwacht dat we daar een dag of 4, 5 mee bezig zijn. Maar dat is erg afhankelijk van het weer. Maar over anderhalve week dan moet de bal hier kunnen rollen? Over anderhalve week dan moet de bal hier kunnen rollen.